Nou, we hebben hier nu 4 dagen doorgebracht en ik denk echt dat de Brazilianen heel hard op weg zijn om een mooie speler van te maken. Ik was hier voor het laatst 6 maanden geleden en toen maakte ik me wel zorgen over de bouw en de progressie die ze maakten. Maar eigenlijk ben ik wel gerustgesteld in de afgelopen 4 dagen. Je hebt een aantal test-events gezien, wat is je indruk daarvan? Ja, we zijn bij zwemmen en turnen geweest. Zwembad, prachtig bad, goede bak met water, goede wedstrijd ook, goed georganiseerd. Turnen, ja, dat was erg leuk, was natuurlijk het Olympisch OKT. En daar hebben we onze turnmannen zich zien kwalificeren voor de Spelen. Maar ook daar liep alles verder heel soepel. Je hebt ook een bezoekje gewacht aan het dorp. Hoe is jouw indruk daarvan? Ja, het dorp is een mooi dorp. We konden het helaas alleen maar van de buitenkant zien. Maar alle torens zijn af. Je ziet de zwembaden al gevuld. De palmbomen die staan te zwaaien. Ik denk echt dat het een van de mooiste dorpen is van de afgelopen Spelen. En het is af. De laatste dagen is er veel nieuws over de politieke crisis in Brazilië. Wat merk jij hiervan? Ja, de politieke crisis is hier zeker onderwerp van gesprek. Maar in het dagelijks leven merk je er heel weinig van. Afgelopen zondag waren de demonstraties op de Copacabana. Maar hier in Baja, waar het merendeel van de spelers zich zal afspelen, er totaal niets van gemerkt. Dus het is eigenlijk wel geruststellend om te zien dat ja, het is een land in een turbulente periode, maar het leven gaat hier ook gewoon door en het functioneert allemaal eigenlijk ook zoals het de afgelopen jaren was. Brazilië sportland, veel mensen leven naar de Spelen toe. Ticketverkoop, hoe staat het daarmee? De ticketverkoop valt tot nu toe tegen, zou je kunnen zeggen, maar dat is echt vanuit de Nederlandse bril bekeken. 15% ticket sales op dit moment. Ik denk echt wel dat de Brazilianen op het laatste moment, want dat past toch wel bij hun levensvisie, op het laatste moment gaan die naar de Spelen en gaan hun kaartjes kopen. Zondag zagen we even toch wel duizenden mensen kijken naar de damesturnen, waar de Brazilianen zich kwalificeren voor de Spelen. En dan komen ze echt wel kijken. Dus ik heb daar wel goede hoop op heel goed gevulde stadions. Merk je dat de Spelen al leven onder de Braziliaanse bevolking? Nou, ik merk dat er enthousiasme is voor de sport, enthousiasme is voor de Spelen. We hebben veel in de taxi gezeten de afgelopen dagen en dan vraag je toch elke keer wat heeft het gebracht, wat heeft deze Spelen Rio gebracht. Nou, de gemiddelde taxichauffeur is toch heel blij met goed geasfalteerde wegen. Maar ook de andere mensen, ja, die beginnen steeds wel meer te merken dat de Spelen eraan komen.